Pop Zwart, rappelboer in Ulrum en alle dagen bij de streekdel in Watwest Greensloon. No dwongen thuis om het justermidje zijn bestel bestellen waard bij een klant in Weensum. Ik moest nog een paar klanten doen en ik sta daar bij een vrouwtje en daar had ik net een zak aardappels in de gang gezet. En toen vraagde die vrouw van, ik wil er nog graag een zakje bij. En nog wat andere dingetjes moest ze hebben. En ik liep terug naar de auto en er springt er een man in mijn auto. Dat zag ik voor mijn ogen gebeuren dus. En ik probeer hem nog tegen te houden. Ik spreng voor de auto. Maar geen pardon. Hij zet gas erop en hij is weg. De man naait met grote snelheid uit en wordt letter op de dik nog sjoen. Ja, kennissen achter ons, die hebben nog een poosje achter hem gereden. En die zei toen al, ik zal straks eens even bellen wat er met die aardappelboer aan de hand is. Die kon wel dronken achter het stuur zitten of zo. Want het ging zo raar door de berm zijn en slingeren. Ja. Dat het dier uiteindelijk in Drachten in het wetter riet en verdrinkt, dat rekt het zwart nog het meeste. Dat is ook heel erg wat er gebeurd is. Ja, en daar reken je op dat moment ook niet op dat zoiets zo afloopt. Dat gaat me niet in de koude kleren zitten. Nee, echt niet. Nee, dat gun je de ergste vijand niet. Ik heb ook nog voor hem gebeden, dat mag je best wel weten. Ja.